echt... ik kan echt hard feesten, niet zeggen. En helemaal loslaten. Hoe rustig achterin, hè? Hoe rustig ook op de weg, hè? Dan maar. Waar zat die heen? Waar zat die? Blijft naar de bal kijken. En dan is het wel een corner die Lucius ten opzichte van Santiago. En Sahin zal die corner opgeven. Zeker het maximale van Lucius uit deze actie ophalen. Gezien de kwaliteiten van de twee. Sahin dus nu met die corner vanaf de rechterkant. Hoog staat bij de eerste paal. Dat dan ook van Hans van der Veld. Ja, maar een stukje weg schieten. Komt hij achter, komt best direct doorgebracht. Achterhand valt niet te prettig. Van der Veld bal nog niet weg. Ontstaan. En daar is dan Gomez, maar er is ook een grote door aan haar voor een overtreding die gemaakt is, denk ik.